Dit zijn de zichtbare sporen van het zware vuurwerk van gisteravond. De familie was op dat tijdstip al naar boven gegaan en werd opgeschrikt door zware knallen. Wij lagen allemaal in bed, maar toen hebben we ineens een heel harde knal gehoord. Dus wij dachten dat het niet dit zou zijn, maar wel iets anders, van lamp kapot of zo. Maar het was veel meer. Een ruit werd gebroken en onder de carport werd met vuurwerk een gat in het plafond geschoten. De dader of daders lieten ook pamfletten achter. Blanken zijn beter, eigen volk eerst. Allochtonen moeten hier weg, dit is pas het begin. De politie neemt de zaak hoog op. Men vermoedt dat er sprake is van een racistische aanslag. Het gezin woont er al 4 jaar in alle rust en daarom snapt niemand dit. Ik ga er toch vanuit dat de politie heel goed werk doet. En dat ze degenen die dat gedaan hebben ook heel snel vinden. U bent er emotioneel onder? Ja. Ik vind het echt schandalig.